Het spook van de Mariaschool. Laura Steink loopt sinds vanochtend vroeg rond in die school in Arnhem. Onderdeel van het complex van Omroep Gelderland. De administratie zit er normaal gesproken. En mensen van de administratie die zeggen wel eens van nou, het spookt er. En Laura Steink is aan het uitzoeken of dat klopt, Laurens. Buiten begint het langzaam maar zeker licht te worden. Hier binnen is het nog behoorlijk donker. Medium Sjaan van der Gouw uit Apeldoorn is met mij op pad vanochtend. Moet even hier binnen kijken. Even kort, wat voelt u in dit hokje? Ik voel in dit hokje kou, veel energie. En er hangt daar een apparaatje. Ja, er staan hier wat kasten. Er staat een hele grote beer ook bovenop die kast. Wat voor huisdozen staan hier nog tegen de kant. Er gebeurde iets toen ik hier een week geleden 's nachts met de mensen van Haunted Holland. Zij hebben onderzocht met allemaal apparaten wat er aan de hand zou kunnen zijn. Videocamera's, infraroodcamera's. Gebeurde er iets, Hans? Nou, luister zelf maar even. Het is 3:10. Het is onverklaarbaar, maar er gaat ineens een alarm af hier in het gebouw. Een nooddeur die gigantisch begint te piepen. Beveiliging gaat eraan komen, maar zover we weten heeft niemand aan die deur gezeten. Nee, wij waren boven met z'n 54 man, geloof ik. En de twee dames waren beneden even rondlopen. En toen ging die af. En zo te zien is dat schuifje is verplaatst door iets of iemand. En we krijgen niet meer terug het schuifje. We waren bij het hok van de schoonmaaksters. Ik had daar de deur net op slot gedraaid. En toen schrokken wij ons wild van een alarm wat afging naast het schoonmaakhok. Dus ja, ik heb er echt geen verklaring voor. En ik durf echt voor 200% te zeggen dat ik er niet aan ben geweest. Ja, dat was die nacht dat we hier dat onderzoek deden. Richard Sezing van Haunted Holland die is er de hele nacht bij geweest. Richard, heeft er nou echt niemand met de handen aan dat alarm gezeten? Ja, ik ben er niet bij geweest op het moment dat dat alarm begon te loeien. Ik was met jou boven bezig wat camera's te installeren. Kijk, ik vertrouw mijn team 100%. Kijk, op het moment dat je als team loopt te liegen of dingen loopt te verhullen, dan ben je geen knip voor je neus waard. Dus ik vertrouw mijn team volledig als ze zeggen dat ze niet aangewezen zijn. Maar ja, er hing ook een camera van het beveiligingssysteem daar bij jullie. Ik weet daar die beelden al van op te vragen zijn. Daar zou je kunnen componeren wanneer dat alarm afgegaan is en waar iedereen was op dat moment. Ja, natuurlijk heb ik die beelden bekeken. Daar hangen hier inderdaad verschillende beveiligingscamera's. Wat ik op die beelden zie is dat één van de onderzoekers in het hokje, want zo noem ik het maar, het is gewoon een kamer van 4x4 vierkante meter, zo al met al. Dat in ieder geval één van die onderzoekers in dat hok aanwezig is. En het is een alarm, Hans, om het uit te leggen. Het is een soort van schuifalarm. Het zit onder een nooduitgang en je moet dat letterlijk aan de kant schuiven om dat alarm af te laten gaan. Kijk, dan hoor je, dan gaat hij piepen. Ik heb hem even gedemonteerd, batterijtje losgemaakt enzovoort. Je moet hem aan de kant schuiven om die klink naar beneden te kunnen doen en om eruit te komen. Dus iets of iemand heeft letterlijk dat alarm aan de kant geschoven. De onderzoekers zeggen dus, wij zijn het absoluut niet geweest. We gaan naar medium Sjaan. Nou, dat kan. Energie kunnen. Een energie kan dit gewoon. Want je moet het echt aan de kant schuiven. Dat gaat niet heel erg licht. Dat kan gewoon een energie doen. Ja, energieën kunnen zo sterk zijn dat gewoon om en ja, dat het gewoon ombuigt. En nou, ik heb ernaar gekeken en ik ben ervan overtuigd dat de krachten hier zo sterk zijn dat zij die beweging hebben gemaakt en dat contact hebben gemaakt. Want energie maakt contact. En via deze soort apparatuurs, ja, dat vinden energieën gewoon. Die manifesteren zich zo. Dus nou, dat roept een boel vragen op voor de rest van de uitzending. Ja, of het spook wilde juist naar buiten. Of die energieën wilden gewoon naar buiten misschien. Nou, dan heb ik slecht nieuws, want de deur zit wel op slot daarna nog. Ja, dus energieën kunnen door de deur heen, toch? Of niet? Ja, dat is waar. Maar ja, dan hoef je het alarm ook niet af te laten gaan, toch? Dat is ook weer zo, ja. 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 Het blijft vreemd. Ik ben benieuwd of we het volgende uur een oplossing van het vraagstuk hebben. Is er een spook in de Mariaschool in Arnhem-Noord? Laura Steink horen we dan verder vanuit die school. En in het volgende uur natuurlijk de sport...